Ja, en het is natuurlijk wel een oude tijd. Ja, dat is wel. Ja. Maar of hij dat wil, nee, dat weet ik niet. Ja. Maar dan wil ik nog bezig blijven. Ja, ja, ja. Ja, die twee gewoon twee. Was jij ook zo blij met die foto? Ja, ja, maar het is zo mooi. Oh, oh.